een dierenarts die spullen nodig heeft van de vaste wal. Mensen, een echtgenoot die bevalt en met de helikopter gelukkig wel naar de vaste wal kan omdat het medisch urgent is. Maar de echtgenoot kan niet naar de vaste wal. Die moet wachten tot de volgende ochtend de eerste boot om naar het ziekenhuis te gaan en de baby te verwelkomen. Nou, dat zijn natuurlijk schrijnende situaties die elders in Nederland ondenkbaar zijn en die hier ook ondenkbaar zouden moeten zijn. Op de burgemeester Walderschool had ze er ook last van. Als ze jongensactiviteiten op squallen ha, moeten ze hotels regelen voor de docenten. Ten eerste is dat volle prijziger dan een boord te hieren. En ten tweede is het toch een uitdaging om plakken te vinden. Want ze binnen net altijd. Ergens tussen de 4 en de 100.000 euro zult. Op ierbasis zult toch wel dat we nog meer uit jouw matten, denk ik, dan dat we eerst dienen. En dat is gewoon heel vervelend. Kamerlid Hapte Moede Hoop van GroenLinks PvdA schrikt ervan dat wettentaxis in het Tjuster geregeld te hut varren. Maar hij vindt het ook belangrijk dat de eilanden in de nacht bereikbaar blijven. Hij zal je kamervragen stellen. Wij hebben jeder uw zorgen uitsprutsen over het gevaar met veiligheid daar, met de overtreding van de snelheden. En de bereikbaarheid van de eiland vind ik heel wichtig. Daar heb ik jeder meermaals vragen over gesteld, maar dat moet wel op een veilige manier. Maar tegelijkertijd moet ik herkennen dat je net gelijk een heel makkelijk antwoord op te formuleren is. En we moeten gewoon zien hoe we eruit komen. Deputaire Matthijs de Vries had ex-zwargen over de leefbruns van het Ameland. Maar zijn mogelijkheden binnen behind. Wij binnen eigenlijk een verbindende partij die praat met het eiland, met de Wargemaster, met Rijkswaterstaat, met de veiligheidsregio, met de minister om te zien van kunnen wij helpen in het oplossen van dit probleem. Wat eruit komt, dat is eigenlijk net aan u. Dus dat is wel de situatie wat er is.